De zee bij Haas liek het minder wild als bij de vorige storm. Maar een groot verschil is dat het nou springtij is. Springtij is als zowel de zon als de maan aan het water trekken. Als dus de zon en de maan met elkaar in één lijn staan, trekken ze allebei hard aan het water, waardoor het hoogwater extra hoog is en het laagwater extra laag. Dat betekent dus een enorme bats water die het in de Waadzee opstuwd wordt. In de Waddenzee zal het gebeuren dat dus het hoge water extra hoog is. Als je dat dus nu nog een keer in combinatie hebt met de storm die we vannacht nu eigenlijk al hebben, dan zal het water extra hoog opgestuwd worden, waardoor je dus kan krijgen dat de kaders onder water gaan lopen. Hoe vaak is dat gebeurd in Nederland? Het gebeurt wel vaker, onder andere in 1953, toen we de grote ramp hadden in Zeeland. Toen was het ook en noordwestenstorm en springtij. En nu hebben we dat weer. Vandaar dat iedereen ook helemaal paraat staat en vandaar dat ook de Oosterscheldekering dicht gaat. Maar wij zorgen maatje, denk je jou? Nee, ik denk het niet. Tegenwoordig zijn alle dijken op een dusdanige hoogte dat het allemaal veilig is. Het wetenschap zal jong besluiten als deze keermoren in Haas afsletten worden.